Niels, hoe vinden een popzanger, een winnaar van een Koningin Elisabeth-wedstrijd en een jazztopper elkaar? Dat was niet zo gemakkelijk, maar langs de andere kant was het dan weer gemakkelijk. Jeroen heeft mij opgezocht in 2003. Hij woonde nog in New York. Hij is naar mij toegestapt en heeft gevraagd: kunnen wij samen liedjes schrijven, want ik vind u een goede zanger. En hij kwam als uit de hemel voor mij, want ik wou eigenlijk dat soort muziek toch beginnen te maken stilaan, American Songbook-achtige nieuwe nummers die we dan geschreven hebben. We hebben een cd gemaakt, It's a Gas. En Philippe, die ken ik al van vroeger, ik heb leren kennen met Toets Tielemans 20 jaar geleden. Dus. Ja. It's a Gas, dat is dan eigenlijk een muzikaal project geworden, hè? Want je moet het maar doen, pop en klassieke muziek en jazz gaan combineren. Hè? Ja, en toch zijn het singer-songwriter-songs eigenlijk. Ze zijn jazzy, maar tegelijkertijd ook klassiek. En ik dan met mijn popinvloed, dat was een perfect, it was like a marriage in heaven. Ja. Jullie hebben vorig jaar al een eerste editie van It's a Gas erop zitten. Alleen met jullie twee. Was een enorm succes. Waarom eigenlijk aan uitbreiding gedacht? Wel, omdat we dat toch niet konden laten liggen. Ik weet dat Philippe mij graag hoort zingen. Ik ben een grote fan. Het is een voorrecht om met hem te spelen. En op die manier heb ik hem toch kunnen betrekken bij dit project. En het lukt fantastisch. Wij spelen volle zalen nu. En mensen zijn zo blij. Ja. Het is inderdaad een heel nieuwe manier van muziek maken. Wanneer kunnen we jullie gaan bekijken of beluisteren? Wij doen nog een tiental concerten tussen dit en eind mei. Ergens waar dat mensen dat kunnen nakijken? Ja, op de website www.itsagas.be. Ja, ik heb gehoord in ieder geval dat de première een ongelooflijk succes was. Wij gaan eens luisteren hoe dat klinkt, die mix. En daarmee zijn we aan het eind van deze zevende dag. Zometeen krijgt u zoals altijd het journaal. Maar eerst laten we nog een cross-muzikaal project op u los. Dit is I Am Home van It's a Gas. Een zonnige zondagmiddag en tot volgende week. My leaving boots are by the bed, but they no longer fit me. Baby, not since the day we met. Goodbye notes I used to write are replaced by a love song. You inspiring me each night, 'cause your arms are where I belong. I am home, I am home, I am home. A 1,000 miles I must have walked, through the wind and the weather, but I'd walk for a million more. If I know you'd be waiting here with the love that has shown me what it is I was searching for. I'm no longer a rolling stone. I am home, I am home, I am home. Now I see there was a reason why feelings died. All the time that love could never last, faded fast. Love was saving me for you. You are no longer wrong.